De Nederlandse Tafeltennisbond bestaat 90 jaar. Dit jubileum werd maandagavond bij Red Stars gevierd met een demo van TeamNL en de Zweedse wereldkampioenen Waldner en Persson. We gaan 90 jaar al bestaan, dat is best wel een lange tijd. En in die 90 jaar is er heel wat gebeurd binnen de tafeltenniswereld. Van top tot min, zeg maar. Ja, het is altijd bijzonder natuurlijk als je als vereniging uitgekozen wordt om zoiets te organiseren, terwijl je zelf 60 jaar bestaat. En dat is gewoon leuk dat de NTTB ook oog heeft voor een vereniging als Red Stars. Zeker omdat we al 60 jaar meedoen in het wereldje van de tafeltennis. Ik was bezig om een groot evenement in Limburg te organiseren. En toen kwam ik uit dus bij Waldner en Persson. En ik had die twee heren al vastgelegd, zeg maar. En nou, dat heb ik toen gerapporteerd aan de directeur van de bond. En die vroeg mij van ja, wanneer zijn ze beschikbaar? En toen ik zei 23 juni, toen zei hij meteen van, want ik wist het niet eerlijk gezegd. Toen zeiden we ja, dan bestaat de NTTB 90 jaar. En toen hebben we gezegd van nou, dan slaan de handen in elkaar. En dan doen we Limburg en de NTTB gaan samen dit event organiseren. Onder één voorwaarde heb ik toen gesteld, dat het in Limburg zou plaatsvinden. En waarom is er toen gekozen om dat bij Red Stars in Venray te doen? Nou, omdat het toch dan goed bereikbaar is voor de mensen in het land. Hè. Als je zoals vanavond ziet, er zitten hier 850 mensen. En er komen zelfs mensen uit Groningen die komen kijken naar die twee Zweden. En ja, weet je, als je dan geografisch gezien aan de A73 ligt, dan ben je wat beter bereikbaar dan wanneer je dat zeg maar in Zuid-Limburg zou organiseren. Want er komen ook nog speciale gasten vanavond. Kunt u mij daar ook nog iets meer over vertellen? Nou, Waldner, dat is dus de man die dus binnen de tafeltennis weer heel bekend is als iemand die heel goed anticiperen kon en heel technisch heel vaardig was en ook slim genoeg was. Die heeft ook jarenlang in tafeltennis gedomineerd en zijn landgenoot, het Persson, in navolging daarvan heeft meegedaan in dat wereld. Nadat de 4 spelers van TeamNL hun wedstrijden tegen de Zweedse vedettes hadden gespeeld en de fans een handtekening en foto's hadden gescoord, was het tijd voor het hoogtepunt van de avond, de clinic van Waldner en Persson. It's very nice and good celebration. Nederlandse Tafeltennisbond 90 years, of course, it's a lot of fun. And when you come in to the venue here, you see all these people, fans, it makes it really special. Yeah, I would say the same. And also, Netherlands have been a long time very good in table tennis, many good players. And also, we played a lot of big tournaments here. We play World Championship, Top 12, European Championship. So they're used to table tennis, and today is fantastic when it's full. Better to play with 800 when it's full than 4,000 and it's not full. And how is it to be celebrated by all these fans after so many years? Yeah, that's special. It's really, you feel very, that you did something in your sport, yeah, so it feels really nice and good, yeah, so you're happy. You see also a lot of young kids here, yeah, so that's also special for us oldies now little. So it makes, yeah, hopefully they learn something for today, get inspired, yeah, what you can do with this small plastic ball. Yeah, I think it's normal. The most people who recognize us wherever we are, if we are in Sweden or Germany, they are older people, but now also it's coming, table tennis is very popular in Sweden, so even younger kids have watched our matches in YouTube and all over Insta and like this, so it's a lot of fun when we can inspire the young one also. And what kind of advice would you give to younger people who are interested in playing or young people from Venray?
Yeah, of course you have to have fun in the start. So try it, yeah. You can do a lot of things, and also when you come to practice, you have to enjoy and play with each other. It's a good. I mean, we're an individual sport, but you cannot do it alone, yeah. So you need other players then. Play some different matches, but mostly enjoy and have fun in the beginning. Well, today you played against four good people from the Netherlands. How was the tournament? It was fun to play against them, and they go to European Championships for youth, yeah. So I think it was a little good preparation for them. I hope that they could play a little. We play a little different. We play the old style, yeah. But you see, they have a lot of power, so hopefully inspire them so they can beat everyone except Sweden. No, but also I think for them it's very important also to play with a full hall. I think they are not used to play when it's only one table and completely full in the hall, and I think this is important to learn to do this, because you have to be alone at the table. So I think it was good, and especially the young one who played in the second Bundesliga, he has some fantastic shot, and even the girl you play have a really good backhand. So all the guys was really good. It was a lot of fun to play. And the last match was against each other. How do you guys think it went? Yeah, I think it's okay because it's our first match since we played some match since 1 year. So we are happy with the start. And the most important, it doesn't matter who is winning, that people have fun. And 1-1 was a fair result. Fair result. That showed the result. 1-1 was equal. It was a good result for both of us. Yeah.